Ja, die is kreeg begon. En eens zitten alle mensen hier en de meesten niet om Rofisland zitten zien. Het is een daadwerkelijk echt een primeur voor Europa. De F-34, de Nederlandse tascel, die verleden mij in deze Airpower demo. Ze doen een liedse show hier boven dit vliegveld. En het is voor de eerste keer in Europa dat de F-34 dus ziet optreden tot bij een luchtshow. In Amerika dus het 12 seizoen komen dit jaar een fake bombardement uitvieren. Wat ze nou doen in die Airpower demo is een simuleerde onval op de vleerbasis. Hoe ze dat oppakken zullen. Dus wat je feitelijk zeggen wat er in Afghanistan bad is. Als er troepen in nood winnen. En dan worden er secties inroepen die komen langs. En die bezieken dan zo vol mogelijk de vijanden op afstand te houden. Nou, waarom komt dus op die F-34, die het dus nog net eerder in Europa überhaupt een showflying, een demonstratie dingen. En dat is dus nou de primeur voor de vleerbasis layout in Europa. In Amerika is het al wel bad. Er heeft een F-34 al wel in een show mooi maar net in een demonstratie zat die nou hier weer houden wordt. Dus om zelfs de mensen niet hier binnen, nou, door zijn inschatting, ik denk dat het toch al gauw, nou er zijn sowieso meer dan 50.000 mensen, denk ik, hier op het veld. Die zitten dus echt wel te zien naar een uniek stukje luchtvaartgeschiedenis van Nederland. Je zit nou te zien, de F-34's die komen naar Oer. Weet je, ik foto even hoe dat leven zit. Dat is een tastel nog net helemaal in de rol zitten. Dat in jaren te zitten, want ze vliegen nou heel leeg. En de F-34 is dan correct weer ontworpen om vooral heel heeg te vliegen en om vooral net shoot te worden. Dus het is een tasstel, onzichtbaar van de radar dus. Ja, en dan kun je relatief heeg vliegen. Wat hier dus dan gebeurt is echt dicht bij het veld te zien als zij dus een onvaldwang kunnen om groentroepen te ondersteunen. Komen er vliegtuigen door en dat is dan wel weer het gros van de mensen die hiervoor komt. Waar dit soort van loesgeweld